Goed zo, meisje. Een beetje masseren, hè? Zo, dat is lekker, hè? Ah, dat is lekker, hè? Goed zo, meisje. Voorzichtig, kom maar. Kijk eens. Zo, gaan we lekker fris spieren, Lo? Ja. Kom maar, Lo. Haha, kom maar. Kom maar. Juist, meisje. Nee, hier. Juist, kom maar. Kom maar. Lola. Oké, komt-ie. Lo. Lo, los. Goed zo. Lola. Kom maar. Kom maar. Lo. Oké. Lootje. Lola, Lola. We zijn er nu op het WK Dog Frisbeeën in Houten-Gehagen. En dit is Lola. En Lola is 14 jaar. En ik ben Yvette van Fly 'em High. Oké. Komt-ie. Oh. Lo, kom maar. Goed zo. Lola, kom. Juist, meisje. Keurig. Komt-ie nog een keer. Juist, meisje. Keurig. Lola. En op. Juist. Staan. Lola. Lola, op. En blijf. Op. Op. Kom, op. En blijf, blijf. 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 Lootje, komt ie. Wat ik hier zo mooi aan vind, is je speelt met je hond. Je krijgt een ontzettend goede band met je hond. Het spelletje is leuk, want ja, je moet toch op verschillende manieren gaan gooien. En daarna je band met je hond, die je dan krijgt doordat je samenwerkt, ja, vind ik geweldig. Los, los. Oké. Zo, goed zo, kom maar. Ben klaar? We hebben 13 nationaliteiten die hier komen. Er komen mensen uit Spanje, uit Portugal, Hongarije, Tsjechië, Duitsland, Zwitserland, Oostenrijk, Frankrijk, België, Nederland uiteraard. En dan weet ik het even niet meer uit mijn hoofd. Okay, hello everyone. I am Marco Pianelli. I come from Italy, and this is my little Jack Russell Pink. Time begins. Because you're coming all the way from Italy here to Friesland, you really have to love your sport. Yeah, but I also love this area, you know. It's so green, so there are a lot of farm, you know, animals. It's such a paradise. Have you been here before? No, but I will come back. 30 seconds. Bijzondere aan dit evenement is dat het voor de eerste keer in Nederland is. En in Europa rouleert het per land. En, ja, en dan, nu zijn wij de gelukkigen dat wij het mogen organiseren. 10 seconds.